What's happening? PLE9, I'm back with another one. Let me move that down. And yeah, this is going to be my first reaction to Dutch rap, bruv. Like, I don't know if it's Dutch grime, rap, I don't know, drill. I've never heard of this before. I've seen H just drop the 101 bars, and I was like, I've never seen that platform before. Clicked on their channel and just see, like, Winter Sessi. I think that means Winter Session, Snell. And I just see, like, obviously Dutch language, so I thought, you know what, instead of me clicking on any of these videos, I'll fire up OBS and let's react to it, man. So this is my first ever reaction to Dutch rap, and this is Snell, Winter Sessi, 2019, 101 bars. In fact, let's get the Iceland studio make use of their cultural expression and artistic freedom during the recordings. The artist's texts are uncensored and thus provide insight into their experiences. The view of the artist is not opinion of BNNVARA and 101 bars. The text and or images can be experienced by some as shockingly Woden. I don't know what Woden means. Word. Whoa! Check dat je kijkt naar 101 bars, rotje op je beeldscherm. En dit is een wintersessie. Ik ben met snelle, en dat is een probleem. We gaan het doen, man. That the, is that the Dutch yes. Mr. Jam? Shout out naar Avenue for the beat. Ik heb het is English. Not English, but... Want dat is uno, zero, dos. Liefde voor de fans en shout-out Rotjog. Door die vorige sessie betaalt de jongen de kost. Ik moet het doen voor de cultuur en liefde voor Ot. Het is een hoge competitie met wat grotere addertjes. Oh. He's rapping already. He was like, shout out to, I think he said the radio's name, and I didn't even clock that he was rapping. Oh shit, he's got a nice flow, bro. He just went straight in. He was a bit like Trimble Trim in his warm-up session. If you don't know Trim's warm-up session, he literally just starts rapping. Rotjoch, door die vorige sessie betaalt de jongen de kost. Ik moet het doen voor de cultuur en liefde voor Ot. Het is een hoge competitie met wat grotere addertjes. We dromen belachelijk, boze ogen die snappen we. En meningen van derden zijn gewoon naar verwachtingen. Ik ben niet minder real, ik ben gewoon wat volwassener. En ik blijf in mijn laan. Zie het rijk dat ik bouw. Geef je mij commentaar, dan ga ik twijfelen aan jou. Ik heb niet zo vaak een mening en zo wel weinig zout. Hier houden we het 100 en vermijden we de saus. Ik zat te lang in die ontkenningsfase. Dat ratten en slangen echt c'est la vie is. Dat ook de definitie van echt relatief is. Maar ik couldn't care less met het team. Ik win alleen maar, word wat dikker inderdaad. En die rapper valt af, soort kikkervis staart. Zie rappers die niet goed en nu mijn billen ingaan. Ik ben in je city als een kibbeling kraam. En nog steeds met dezelfde producer als vroeger. En die jongen die gaat dik nu, Sugar Lee Hooper. En als het even kan, dan wordt mijn moeder mijn boek. Bro, this instrument, he said he's with the same producer as before. No wonder, bro, because this beat is heavy. He's got like a cleft lip and a scar here, so I think he may have been born with it, and or something's happened, right? Yeah, I think he probably was born with it. And he was talking about, I think he was talking about opinions at the start, so he might have been talking about like his appearance. You can never judge a rapper on his appearance or a person on his appearance. Like, I'm one of the biggest fans of Potter Paper Man, and if you never heard him spit or you didn't know where he's from and his background, you know he wears glasses. He's a bigger guy. He's got some thin hair, but he even says it in his bar. Do you know what I mean? So you can't judge a rapper. I can't understand him, and I understand that subtitles are probably a little bit wrong. But man, he's hard. I gotta admit, he's hard. I did not expect this. Ver van die boom, broer, die moet je niet proeven. Want er is het geven, die dingen, ze liegen te veel. Zeggen te weinig, typen te veel. Ieder zijn deel, steeds meer. Praat minder, weet meer. Ik hou het positief en we werken. En ik snap het, maat, ik zou me ook ergeren. Want glitter en glamour, ik ben te nuchter voor dat. En ik eindig met gitaar op barkruk in de stad. Zing de blues voor mijn strijders in het oosten. Want al mijn normen en waarden zijn uit de mode. En je moet je niet zo druk maken. Je moet je bus halen. Je moet die dingen pas hebben als je ze kunt halen. Je hebt geen wijze raad voor me, maar een kutbaantje. En ik kom gewoon een pilsje in je club halen. Kijk hem even stunt om maat. Ik krijg gewoon mijn munten. Zou toch zweren dat ik hier zojuist je wijfje zag bukken. En ik zag het op tv, maar dit voelt een beetje fake. En hey, ik droomde dit. Maar eerlijk, ik heb meer karakter in mijn bovenlip. Even said it. I even got more. That's the best way to combat it. That's the best way to combat it is you identify it yourself. If you've got a problem, you identify it. He goes, I've got more character in my upper lip. Like,
You know, there's no hiding from that fact. And one thing I like about him as well, he's looking at the camera, he's aware of the cameras, and he's spitting. He's very confident. Like, he's confident. If you can't tell, he, like, through how he's spitting, you can tell by how he's acting. My friend sent me a video of his stepbrother spitting bars in the booth, right? And we have a thing over in the UK called Black Box. And he could spit bars, but he just didn't really look as confident, or it was like he was either a little bit nervous or he didn't know his bars as much because he was looking down and whatever. But when you're confident and you know your stuff, like word for word, you can change your flow. Like, you can say the same line but in different pockets every single time if you know it, and look at the camera, boom, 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 and you're just portraying your words. That's fire, man. He's got that. He's got that ability. That's fire. Adlibs, trust, dat heb ik niet echt. En ik weet niet of ik enemies heb. Ik ben gezellig met die mensen, maar mezelf niet echt. En ik wil liever niet rappen, want ik vind rappers niet vet. Sorry, ik kan het niet onder stoelen of planken steken. Maar ik ben klaar met heel wat rappers en hun gestreken. Ik ben net iets te vaak in mijn hand gebeten. En ik los het niet meer op, want maatje hebt de boot gemist. Ik ben on the road to riches. Ik ben de goat in dit en je kan me kloten likken. Ga nieuwe flows verzinnen, ik ga dit lopend winnen. Ik moet niet zoveel drinken, maar ik heb zoveel om te vieren nu. Ik ga die comments niet meer lezen, ik ga lachen. En nee, die vorige sessie die was niet harder. Maar er is in jouw leven een tegenstelling tot dat voor mij simpelweg niet gek veel veranderd. Je loopt achter. Ik heb er nog een. Cheers. That was hard. That was hard. Misschien ietsje bozer. Let's see what flow he comes with now. Ik identificeer me nog minder, het is koud waar ik ben. En soms wil ik de duivel in me loslaten, ik kan alles opblazen. Simpel als een Volkswagen, ik ben hier de godvader en nu even onaardig. Sorry, ik laat onder je voeten de grond shaken. En concurrentie van rappers zal me naar ons wegen. Want als ze komen in mijn laan, dan maak ik tolwegen. Ik verdien een haat tussen salaris met een optreden. Kneus, al je saus maakt mijn hoofd moe. En ze gaan zeggen, sneller, doe die ineens, zo stoer. Prima. Ik heb dingen op een rijtje, ik krijg berichten van je meisje. Niet omdat het lekker rijmde, maar echt. Een paar tornado's in die zeilen gezet. Ik heb het soms steenkoud in mijn ijzeren vest. Goede bedoeling en ook al lijken ze slecht. Het is nog steeds lieve jongens, maar we eisen respect. Paf. Sorry voor mijn decadente gedrag. No worries. Een kleine jongen, het geeft niet dat je niet snapt. Yeah. Die boze jongen vindt mijn aura irritant. Hij zal het nooit toegeven, maar hij vindt mijn best hard. That's what I like about you, bro. Like, that's all I can judge you off is your beat selection. Your flow, lyrics sort of, because I can see them, but not really because I can't understand the language, and your aura and your confidence in the way you're portraying, and that's what I'm liking so far, bro. Die boze jongen vindt mijn aura irritant en zal het nooit toegeven, maar hij vindt mijn best hard. Hou vol, jongen, je groeit nou wel op. Al klinkt je mening wel ontmoedigend dom, maar doe die oogkleppen af, man. Het is leuk en gezond en ruil het bord voor je kop, voor een blad voor je mond en ga je geld halen. En voor jezelf praten. Jongens, stippel die weg uit en zet je mijlpalen. En eindig rijk in geld of in verhalen. Want als je rijk wil zinken, moet je wel varen. Yeah. Maar ik heb zelf ook geen verhalen. Want als je rijk wil zinken, moet je wel varen. Maar ik heb zelf ook geen idee wat ik doe, toch? Maar ik ben vaak laat wakker en al vroeg op. En ik geniet met volle teugen. Shit wordt al... I think that's what I ever meant to say. But often I go to sleep late and wake up early. I think. Because wake up late and wake up early doesn't make any sense. But I think he's meant to say, I go to sleep late and I wake up early, Sam. Look, he's got long days, he's putting the graft in. Maar ik ben vaak laat wakker en al vroeg op. En ik geniet met volle teugen, shit wordt alleen maar leuker. Dus soms geniet ik nu al van de toekomst, jee. Wat potdomme, wat is het team sterk, hey. En dom worden is intelligent. De oplossing als je real bent. Get rich, die trying, 50 cent. En ik geloof in samen groeien en in groot dromen. Er ligt van alles om te breken in die broodoven. In de stad van Adelaar, roofvogel. Jongens, blijf uit vaarwater, woonboten. Beetje bij beetje EP, nu online. En je hoort het nu. Ja, die money is voor schaars op mijn hart. Yeah, yeah. Oh, oh. Oh, ik voel alleen maar love in mijn squad. Yeah. Oh, oh. Ze willen niet dat ik flow. So the first two were like freestyles, exclusively for 101 bars, I'm assuming, and now this is his track. Ik was down low, ik ben aan het rennen, want ik heb het te beloofd. Ja, die money is voor scars op mijn hart. Yeah, yeah. Oh, oh. Beetje money voor mijn scars, ik laat het regenen voor weinig.
En de mensen om me heen die zijn gekomen om te blijven. Ik haat het om te zeggen, maar ze laten het lijken. En noem me paranoïde of noem me ouder en wijzer. Ik ben met echte jongens, ook als het mijn ziel kost. En niets is veranderd sinds de vier nog. Want aan deze kant is alles hetzelfde en toch is alles veranderd. En is die money mijn detox, yeah. Fuck it, maak geld, laat ze weten dat ik niets ga krijgen, dat ik niets heb gekregen. Want niemand gaat het doen, jongen, ook niet je neven. En de jongen in de spiegel is de guy waarop ik reken. That's en ik real talk. Maar die cliché. That's real talk. It is cliché, but like he says, it's true, man. Like, the only person you can rely on is that person in the mirror, and that's you. Like, you're the only person that's going to get you to the place you want to be in life. And you're the only person that's going to put you in the bad positions in life. So, that's on you, bro. You need to know how to handle every situation and how to plan for the future. You're not grinding and working for today. You're working for tomorrow and the future. Always, man. Jij zijn waar en ze willen je zien vallen als je gaat. Ik ben veranderd, ik heb scars, maar we lachen als laatst. En get your guala is je enige taak. Ja, die money is voor scars op mij. I'm guessing that's what you meant. Oh, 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 ik voel alleen maar love in mijn squad. This is like English hook. Ze willen niet dat ik loop, ik was down low. Ik ben aan het rennen, want ik heb het ze beloofd. Ja, die money is voor scars op mijn hart. I went hiding. Ik ben met real ones, een kleine groep is genoeg. Dit is scars, zweet, tranen en bloed. Het is geen kwestie van willen, ik stop met chillen, ik moet. We used to not be allowed on the top of the roof. Jongens, ik vond het gezellig. Beetje bij beetje EP is nu uit. Binnenkort gaan we op tour. Koop je kaartje. Dankjewel dat ik hier weer mag zijn, man. Hey, is er genoeg, man? Subtop, hey, ja, man. Hey, hoor je dat, man? Normen en waarden zijn uit de mode. Kleine jongen, luister en leer, man. Motherfucker. Hey, sneller in de building. 101 bars, wintersessie. Ijskoud, man. We zijn weg. Easy. Jullie hebben net mijn sessie gecheckt. Ik hoop dat jullie... Bro, that was hard though, man. I really like that, man. You can't judge a book by its cover. And we see that time and time again. That was Snelle, Winter Sessions 2019, 101 bars. Let me know if you want to see me react to more Dutch stuff, man. Probably not. I don't think I've got any Dutch fans on my channel. But if you're here on the off, then smash the thumbs up. Dislike if you dislike it. Comment down below if you want to see more of this kind of stuff. And if not, fair enough. Subscribe. We're on the road to 1K. And that is the goal at the moment. So help me get to 1K. And we keep it moving. But for now, I'm out. And stay locked in. Sweet.